Pero cosco echt a shock me die ulan en general, tabata en mentalidad ku. Oké, nos propone e cos aqui sos de. Ora escola começar, daarbij go klasgenoten, we gaan niet beter aan een kleine presentatie. De school is fully equipped, tegen men, dan die man het 3 stage idee, en wat naar die muziekstudio, loose, bepaalde, to go whatever. A mim nunca tava exposed ne konai. A mim la tenda shongo luna blau, me quando sei. Logo que o shock me so, ora nos mistera tra algo, nos mistera by huur. Cierta cosa die techniek, por ejemplo, nos die mistera un mic, un loose whatever. Então ele botou bem na techniek hawk. Então é dia da promedia como sinti, que ora nos dinge grupo de bespreking, mas quando aqui nos mistera para nos pondra een aan die techniek, para nos pofia konai. Ando me por sinti, e code mi corpo di mane. Nou, a me lo te best vervelo. En daarbij via nos se koi. Het baby se nos nou la maar zitten, regelen koi. Ja, doe maar. Bro, ik ben nog een jiggy nang. Ja, doe maar. Dan zat in je lijst. Dan oh, is goed, ik ga die spullen pakken. Eén moment, ja. Je moet alleen maar hier tekenen, bla bla. Weet je, bro, crazy. Right. Ik ben nog steeds aan de acceso naar toeren kon ik gewoon por nada. Was ook gewoon het trauma, maar realiseer ik weet dat het echt diep, man. Ik wou me niet emotioneel, zo. Ik wou maar gewoon een simpel code, man. Ik ben een voetbal aan de porta. Nou, dat is een bofie een bala. Ik kon niet meer nada, misa na, dat is moeilijk. Ik kon je soso de gewoon, ik kon je cambio, voel een code mi idee.